Oh, maar shit. Ho. Die gaat nog sneller dan die. Kun je mijn gekke bekken trekken? Oh, die is wel heel gruttig. Oh, flof. Nee, maar je hier hem kapot maakt. Oh jee. Nee hè, goed hè? Ja, ze hier. Ja, nee, die wil echt net. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe sneeuwvlag. Ik ga je 3 sneeuwkabouters bij me. Sneeuwkabouter Lois, sneeuwkabouter Ildau en sneeuwkabouter Famke. En een grote sneeuwpop Jelke. En we gaan weer aan. Op een slide? Kom, laten zien of het altijd weer lukt. Misschien weer omheen. Het is wel een beetje glad, denk ik. Lois, het is wel wat glad, ja? Was toen Lois nog helpen jou? Best al een gleedje van me? Was het op een kont zitten? Oh, dat snap ik wel. Dat is wel een beetje spannend. Ja, dat snap ik wel. Maar ik net. Doe net. Nou, maar wil dat eerst nog eens een proberen. Ja, zitten. En dan pak je maar de handjes omheen. Voetjes een beetje omheen. Oh, heren. De rest een beetje vast. Oh, daar gaat Stilly. Ja! Oh nee! Oh! Zie je die loeken? Spannend? Doe maar steen. Wat steen? Ja. Nou, als maak je maar even een grote sneeuwbal, meidje. Ja. Wat wil Loos? Wil Loos, ik probeer je? Oh, maar shit. Ho. Die gaat nog sneller dan die. Doe ik eens vladig heen, hé. Zit een sneeuwbal, meidje? Ja. Nou, kom, ik ga hem helpen. Snippop. Sneeuwpop? Maar we hebben heel volle baltjes sneeuw. Kun je me daarmee helpen? Toppie. Even zo. Allee, sneeuw heel voor en dan is het prappen. Zo. Wow, Famke. Heb je een shit om grutten? Ik had een mini-Olaf. Show me Jelke, maar het was een hele grutter. Je houdt die over. Oh, de rest. Zie, hier is een mini-Olaf. Oh, dat is ik een gruttenbal. Oh, die kan staan wel bij jou met Jelke brengen. Ik kan de buik wel worden. Show me Jelke had al... Wow. Die wordt vies. Ja, dan plakken we daar wat bietje in. Zo. Maar wat was een grote meisje? Ja, er moet nog een buikje op en een holtje. En maar nou is er al niet meer bij hem. Als hollen. Oh, wow. Die gewoon lekker grut alles. Alles is lekker grut. Of zeg je dat er net opvalt? Oh, jongens, net een hut. Hey, hier Beppe net een watermelk van de Noors. Volgens mij we die in nog een grote meisje dan. De onderste zou ik zeggen. Oh, waarom helpt een water op die Beppe? Klaasje? Wat denk je? Nou, ga je maar op. Ga je maar een watertje op. Dan zie je takjes van de handjes, oké? Oké. Tje, oh, dan klopt het net helemaal, er net helemaal in verhouding. Wat meer drastisch? Dat weet al zo. Ja, dat is misschien wel leuk, hè? Nou, dan maken we maar even... Oh, maar Jelke boem daar, meidje. Hey. Kunnen we maar een mooi centrum eruit? Zullen we dat doen? Neem ik deze mee. Hompie. Dat won het zo goed door de sneeuw, hè? Oh ja. Hallo, ik ga hier een hollen. Oeh, je hebt weer wat takjes, hé. Zie je, kijk wat 2 handjes van meidje. Die kunnen mooi ondertussen staan. Een beetje verder nog hier misschien. Of laat ze zitten. Oh. Dan moet er nog een neus aan. Nou. Hoe hou ik maar in je neus, maar. Waar had de grutste? Oh, dat was wel een heel mooi noosje. Dat was wel een hele mooie. Maar wie met ik naar Egels aan, dan kunnen we die vanille door zo door de geld brengen. Ja. Oh, tik erop. Oh, wat schattig. Wow. Dit is wel een beetje brik. Dit is wel een beetje lichtbrik. Maar er ik een moeds op, hè? Ja. En sjaal. En een sjaal. Hel ik een moedse sjaal op. Dat vind ik een goed idee. En boven. Ik ga wat doen. Maar je moet even zien. Ik ga een moeds en een sjaal. Dan doe de sjaal maar even op. Bij de sneeuwpop. Dat is toe hoor. En doe de moeds. Oh, wat een schatje. Dan zal ik haar nog een om knoopjes ziekje. Lukt het van me? Net zo goed. Nee, net zo goed. Kom, stap bij die leven, ja? Die maakt je dit even kleren, dan kom ik die helpen. Nou, hoe schattig is deze sneeuwpop? Zeg eens, hè? Ik ga nog wat stintjes hebben. Misschien kan die als knoopjes. Maar wacht
eenheid. Oh, wacht. Luidje. Een knoopje zo. Kun je mijn gekke bekken trekken? Tje, maar met knoopjes op. Kun je hem hierop drukken? Zo, knoopjes. Ian. Ik wil eigenlijk een knoopje erop drukken. Ja, ik ga er nou, ja. Oh, wacht even, ja. Nee, Tante, ik moet er helemaal boven. Ja, ik zeg niet. Ik ga niet zo helpen. Gaan we daar bovenop nog een mini-sniep op, meidje. Zo, ik vind hem klaar. Je hem dan? Nee, hier is wel een kleur. Wat dan? Wat moet er nog meer aan? Zie hierkes. Oeh, hier, ik heb een paar van deze bladjes wie de moed zingt. Ja, dit is hier. Nee, die heeft takjes. Takjes hier. Als hier. Zo, ik ga een takje hier. Zo. Hoe zit dat deze tak? Ja, die vind ik echt heel mooi. Nou, smiet hem maar om mijn nekken. Maar waar Famke kijk nou in helpen, hè? Ja, wie komen weer? Wie komen? Oh, maar Sjen, doe hartstikke mooi. Oh, de neus erin. Maar dat lukt net. Oh, maar dan misschien een beetje grutter, hè? Maar als we een beetje grutter maatje Ja, want dat er ligt een bootje van mijn maatje en dan kan ik hem oproosje. Best. Dan wordt het voet afdrukken. En Famke hadden we school. Dan gaan we daar aan de neus in. Famke? Ja, mijn eigen neus. Een beetje voortmeidje, wie er bovenop. En dan maar Famke hadden ze hier bovenop. Ik dacht dat dat was die. En dan wat de neus er nog in. Voel ik het op. Hop. Oh jee. Ik maak je hem nog een keer. Ik maak je hem nog een keer. Oh nee, ik maak je de holle. Nee, ik. Ik maak je... Ik maak je de holle. Hey. Oh, zet eraf. Oh, wij mis. Of je net hem kapot maakt. Nee, maar je hier maar hem kapot maatje. Oh jee. Nee hè, wordt goed hè. Deze sniepop had er net zo volle zin in. Ja, Shahipop. Ja, nee, je wil echt net. Wat is dit wat? Tje. Maak je hem dan, pap? Je naast? Ja, dat is een vriendinnetje. Oh ja, die komt je naast. Ja. Mijn sneeuwbootje, mijn watertje we rond. Ja, wist. Moest u die watertje weer gaan? Alsjeblieft. Dank je. Oh, ik krijg al de hand. Neem maar dan eerst. Of van onder. Nou, samen hè? 12 vriendjes. Waar woont dit bootje van je op Callie? Oh, dat is een skotje. Nou, ik heb hier wel rally hoe het randje is. Randje maar veel. Oh, Lois. Zeg maar beter maken. Wow, die is ook al grut. Wow, die is echt al grut, Lois. Hey, tante. Gooi je die op mee? Ja. Oh nee. Oh nee. Ik heb deze tante. Oh nee. Hier. 2. Oh. Oh. Iemand hier. Gooi ik die door. Oh jee, daar komt Lois weer. Nee. Oh nee. Nou gooi ik weer maar op. Hoppa. Wat is het nou? Oeh. Wat voor dikkie. Ga door in deze. Sneeuwgevecht. Een sneeuwgevecht. Ik doe mij. Waar doe ik mij met het sneeuwgevecht? Oké, snel. Dan gaan we. Oh jee. Nou! Op mijn leers! Nou jongens, wat een aardig hier dit waar. Het is eigenlijk net in heel koud. De sneeuw is mooi plakkerig. Het is wel wat flatserig om op te zitten, maar het is wel heel mooi om te rollen. Wow! Oh, dit is wel heel groot net. Oh, flof. Nou, en ja, zat de meeste van je misschien wel weten. Dit is mijn favoriete seizoen, het winterseizoen. Want het is officieel nog jest. Maar dit winterwaar, daar ben ik toch echt wel heel gek op. Gewoon lekker boetenwezen, lekker frisse lucht. Heerlijk. Hey Famke. Ja. Wat vind je van uw sneeuwpop? Ja toch? Een soort van Fries cola vind dit. Mijn auto al even zei van, nou, dan zou ik dan nog even aan. Die had een dier. En die is vol. En die is nou misschien van goel. Er gaat nog net in goed. Ik moest wel iedereen heel dit helpen inderdaad. Ik ben wel waardig van het helpen. Maar Ja, dan is de auto meer wel snel. Is er sneeuw? Don't eat yellow snow. Je leest het in mijn ijstil dan. Oeh, voorzichtig. Wat goed. Wauw. Olaf toch? Hengeert. Hengeert? Is het Hengeert? Nee. Waar dan? Had er al een naam?
zal ik een holtje maken? Olaf. Olaf. Lois, maar smeer opzetten, pop. Voorzichtig. En een holle. Ze waren naar binnen, jong. We gaan aan de binnen. Tante Ilse had volleybal mij om. En ik. En Jara, waar is een volleybal? Kom. Ik vind het lekker. Oh, was toen wat anders? Koekje, snoepje, Koekje, snoepje, drinkje. chipje. Beppe had vast wel wat Wat lekkers. lekkers. En wat zei ze dan? Voelst u dit nou een mooie Lach, oudnetje. zetten?